De Snitsers binnen opklom naar de tweede plak in de hardklasse. En ze doen het goed. Ze zetten ik goed uiteindelijk in Nunspeet. Al is de beginfase misschien van de tegenstander. Bij Haste Jelloere speling is het Christen Wacht. Maar een doelpunt zien zonde al van dit seizoen. De tweede helft is absoluut voor ONS. Ze weer volle better. Ze stikken ze nou en dan Snits hier fot. De flater in de verdediging van ONS. En de grote man aan de kant van ONS is Martijn Rozenburg. Hij scoort de 2-0. En dan attentie voor dit moment. Ze hebben een fantastische actie in gedacht. Maar ze levert hier Samar de bal in bij de tegenstander. En dat was het 1 keer, dat was het 2 keer. De paas is dan heel gauw naar González. Dat is een rapperspeler. Dat is een boetenspeler van ONS. Die gaat zien dat de tegenstander wel heel eenvoudig voorbij. Jouwt die ballen voor. En daar staat Martijn Rozenburg. Nog in 2 minuten naar de 2-0. Maakt het Martijn Rozenburg zijn tweede doelpunt. En de treder van ONS. 3-0 is dan de vastsprong. En ONS zet terug. Hier de 23e minuut van de wedstrijd. Curti González met de 4-0. En het is misschien een beetje een eclatante overwinning, maar dat wordt zelfs nog 4-0. Typeert het misschien wel, want Hiendel vrij bij de tweede peel zit Ale de Boer, de verdediger. En hij brengt de eindstand op 4-0. Een knappe riege voor ONS, want de laatste 4 wedstrijden werden 4 van woon in league. 18 goals voor en 0 in. En dus is ONS de grutske koprenner. Dat hadden we een paar wedstrijden geleden niet meer verwacht natuurlijk. Een paar keer puntverlies gehad, maar het gaat nu weer lekker. En ja, ik denk dat we niet te veel daarna moeten kijken. We moeten gewoon van week tot week kijken, gewoon elke week 3 punten pakken. Iedereen kan van iedereen winnen in deze competitie en dat zie je ook aan WSC. Dus ja, ik denk dat we wel een beetje rustig moeten blijven. Nou, ik denk dat de doorslag is dat ik vind dat wij op elke positie denk ik een betere voetballer hebben staan dan de tegenpartij. En dat is niet, dat denk ik. Dus we hebben gewoon een goede groep ook staan. Alleen wat vandaag de doorslag heeft gegeven, dat er inderdaad ook de wil was van en het besef van jongens, als we winnen dan kunnen we wel eens een keer op een hele aardige plaats komen te staan. En vanavond een feestje met z'n allen met de groep. Dus ja, dat is toch wel leuk om daar zo'n feeststeventje in te gaan.